Veugel. En kabouters. En buurmannen. Ja, kom maar op. Ja, maar ik ga teruglopen, zie ik er nou. Ja, die kwam ze achter mee gaan. Dan volg ik gewoon overal naartoe. Ik gok op een tackle. Oh, dat kan. Ah. Goedemiddag. Goeiedag. Dag Bas. Josie. Ja, klopt helemaal. Ik gok dat ik niet Martin bent. Nee, dat toch nog net niet. Nee, dat klopt. Ja. Even heel eerlijk hè. Ja. We stonden knettergek van. Ja, daar ben ik al een beetje, dus ja. Oh, oké. Maar ik kan zo wel even de boete doen, dat is wat rustiger. Ja, daar is denk ik onze geluidsman heel blij mee. Ja? Geen boete. Nee. Dan lopen ze weer weg. Nee, ik doe ze even achterboeten, ja? Oké, dan wachten we even. Ja. Is er toch geen mistoes? Dat is een halde van versieren. Vroger genoeg. Beestjes. Nou wordt het rustig. Ja. Nou ben je ook wel blij, hè? Nee, ik gooi even nu. Doe bent gewoon bang voor u, niet? Nee. Ja, vooral tackles. Zeker. Kill en een tackle. Tackles? Takkels, ja. Hoeveel? 4. 4. 4, ja. Ja, zo klonk het ook. Ja, lekker druk. Hey, Ja. over lekker druk gesproken. Ja? Als ik zo zie, lekker druk. Ja, gezellig. Ja, de gels van versieren. Ik gooi van versieren, ja. Ja, zeker, ja. En vindt Martin dat ook leuk? Dat vind ik het ook geweldig. Ik ga overal met me geer, dus ja. Waar ga je dan zo al heer? Duitsland, rommelmerken, kringloopwinkels, van alles. Oké. Ja, van alles. En er is nooit eens een moment dat Martin zegt zo van, nou even de rem erop? Nee, gelukkig niet, nee. Nee. Zelfs niet met de tackles, dus... Hey, en want ik zie, is dat Martin door? Boven de deur? Nee, kijk eens te groei wem dat is. Ja hoor, ik heb... Kijk eens te groei. Ja, wacht, wat dat papegaai wel trouwens. Dat is Martin. Ah, dat is Martin. Alleen nu Wacht, begint de moet ik slag. even... Maar daar moet je even te groei kijken. Dan moet je toch wel keren. Dat is Trem van Enkenvoort. Ja, inderdaad, ja. En waarom, die is een grote Romanese fan? Nee, die helemaal niet. Nee, we worden in Porto Mauricio en iets aan dit en dan was dit toevallig. Oké. Ja, dan wordt het ook maar op een foto. Ja, toen dacht ik van, als het toch een wereldberoemde Limburger tegen Ja, komt, dat dan, hebben we, ja. Ja, zeker ja. Ja. En dit is een beetje een... een herinnering moor. Ja, een beetje wel, ja. Daar ben ik met de spap. Oh. Ja. En dit is ook een spap. Dat er een militaire dienst was. Oh. Ja. En waar is pap nou? Dat is er helaas niet meer. Dat is nu een jaar geleden gestorven. Oh. Ja. Dus helaas wel, ja. En wordt ze... Ik was echt papa's Was het- kindje, ja? ja. Ik was papa's een kleurtje. Ja. Zijn kleurtje? Een kleurtje, ja. Dus, Wat betekent dat in het... ja, ik was een schatje, een kleurtje. Een kleurtje? Een kleurtje, ja. Oké. Ja, dus ja. Die koos ik nog niet. Koos jij het? Nee? Nee? Ja, dat is misschien echt nou wiers, ik weet het niet. Ja, wel leuk. Kleurtje Een zeggen ze altijd. kleurtje. Het is kleurtje, ja. Ja. Maar was ze krank? Ja, Ja? dat is wel, ja. Ja, longkanker, eerst prostaatkanker, toen longkanker. En ja, wie de diagnose kreeg van longkanker, toen was er ook binnen 4 weken weg. Voor hem gelukkig. Want hij heeft ontzettend veel pijn gehad. Dus, ja. Ja. Goh. Ja. En die man? Die leeft nog. Ja? Ja. En die zit hier in de buurt? Die woont hier in de buurt, ja. Oké. Ja. Oké. Ja. Dat wist ik ook. Dat ben ik ook, ja. Eepje met eepje daar. En dat ben ik.
En dat is Joke en Wilbert, die hebben nu schuins tegenover gewoond. Ja. En heel veel tackles. Ja, ik heb echt een tackle. Ja. Een tackle-tick. Een tackle-tick, ja. Een tackle-tick. En waarom tackles? Dat is heel lekker eigenwijs. Net wie het baasje. Ja, dat is wel grappig, weet Oké. je niet. Ik heb ze nu tweede keursdag al 37 jaar op rij, dus ja. Waarom ben je eigenwijs? Ja, dat zeggen ze. Ik vind het zelf natuurlijk niet, Natuurlijk maar ja, dat niet. zeggen ze. Nee. Ja, dat zeggen ze, dus ja. Maar kan ze er een voorbeeld van geven? Nee, eigenlijk niet. Nee, dat Oké. kon ik niet doen. Nee, ik bedoel, Dan politiek kon ik nog correct. toegeven. Zien dit alle... Die zijn gestorven. Ja. Oh, Die heb ik allemaal gehad, ja. Ja. Dat is eigenlijk begonnen met Smokey. Dat is de eerste eigen tackle wat ik gehad heb. Ik gekregen tweede keursdag 1986. En van daaraf heb ik eigenlijk constant tackles. Ja, als ik naar de namen kijk, het is van alles gaat, hè? dat Het is alles niet als... wat, ja. Ja. Dit is weer die haaien naam op. Dat zijn herplaatsers. Roxanne en Elsje. Ja, ik doe nu eigenlijk meestal altijd herplaatsers. Oké. Ik heb van de tackles wat ik nu heb, heb er nu ene die echt als puppy is. En de rest was allemaal al wat ooier. Hey, even over buurman en buurman. Ja. Is Martin ook Ja. zo'n handige dan? Of is hij juist wel handig? Nee, niet echt. Ah. Dat het hem niet duren. Nee. Nou, hij is wel handig, maar hij wil er niet geen aan beginnen. Ah, oké. Hij kent het wel, maar hij begint er liever niet aan. Hij doet het liever iemand anders doen. Oké. Ja. Dat is wel handig. Ja, dat is wel gemakkelijk, ja. Dat ja, is ja. handig. En op Ja. dat stuk missen we dus wel als pap, want als pap was dus echt een die hij gouden handjes. Oké. Wat zijn ogen zo gekost te maken. Qua schilderen, qua hout, qua alles, ja. Ja. Wie heette de huidige hondjes? Indy, Nozem, Femke en Olijfje. Oké. Olijfje zoals bij Popeye. Ja, dat is bij papa, ja. Oké. Ja. Ja, nou ja, ik wist ook wel in de met zo'n beetje de Ja. stripfiguren en dingen Ja, wist ik alles toe. wat, ja. Ja. Oké, Dat verzamel ik Olijfje. met een mens, dat kun je misschien ook wel. Bremer stadsmuzikanten. Dan moest ze me even helpen. Ken je die niet? Een Eh, sprookje. Dat is een nee. sprookje van een ezel, een hond, een kat en een haan. Die eigenlijk heel slecht verzorgd worden door de baas. Ja. En de baas moet ze slachten. En toen zijn die eigenlijk op elkaar gaan staan om de mensen schrik aan te jagen. Samen worden ze sterker. Samen worden ze en sterker, groter. ja. En dat noemen ze de Bremer. Bremer stadsmuzikanten. Ja, Maar wat heeft dat met muziek te maken? helemaal niks. Oké. Maar die komen uit Bremen. Oké. Ja. En dat verzamelt Martin? Dat verzamelt Marten. Je had er een hele kast van, ja. Dus ik ben niet de enige die aan het ticket. Oké. Ja. En ja, die zussen ook heel leuk. Ja. Dat wist ik ook. Ja. Die heb ik goed gekregen vorig jaar met kerstmis. En ja, ik vind ze leuk. Dus als ik ergens kom en ik zie een leuke, dan neem ik het ook wel mee. Ja. Ja. Is dat nou een spreuk die wel een beetje exemplarisch is voor die? Ja, ik denk het wel, ja. Ja? Ja, ik denk het wel. Gaan we dat aan mij maken dan? Ik hoop het wel. ja. En den uul? Dat heb ik ook goed gekregen. Oké, maar dat is Ja. niet specifiek iets Nee, dat is specifiek niet. Die heb ik gekregen en ja, vind ik Ulkes wel leuk. Oh my god. Oh my god, het wordt nog veel Ja, spannender. dat is gekker, ja. Ja, ik weet niet of jij dat ziet. Dat zijn mijn kersttackels. Ik wist niet eens dat het bestond. Ja, dat zijn allemaal kersttackels. En die kent je ook wel. De Mansonmensje op Ja. de Duitse televisie. Ja. Met de mouse. En die elefanten en die enten. Geweldig. Ja. Ja, en ik vind het zin om ze ieder jaar in een doos bovenop zolder te doen. Dus ik heb zoiets laten zien in deze kast staan. En daar heb ik met kerstmis heb ik zo'n grote girlander. En daar komen ze allemaal aan te hangen. Al daarom hebben ze dat... Dat heukje Dat eraan. heukje op de Die kop. zijn eigenlijk echt van de keursboom of van de girlander en die manschelmensje ook. Maar ik vind het jammer om ze die al zomer eigenlijk bovenop Nee, maar die de zolder. Mindselmensjes die zijn geweldig. Ja, die want zijn die schitterend. zussen bijna nergens Nee. meer. Dan mag je ze ook echt van het Duitsland hier, hè, voor die. Die kan ik geen nergens krijgen.
Maar bist ik ieder weekend wel ergens op een vloeie meer te Nee, voelen? nee, dat niet. Nee, want dan moet ik een grote roes gaan kopen, denk ik. Oké. En wat maakt hij nu? Dat is werken. Oké. Dat En heb die? ik- En die? Ik niet nou. Nee. Bist nu vrij? Ik ben nu jouw vakantie een beetje. Ik doe vrijwilligerswerk. Oké. Ja. Waar? Bij Sint-Jozef in Eerdeweert. En wat doe ze door dan? Dat doe ik mij helpen met bewegen. 3 keer per week met de duurfiets fietsen. Oh, dat is leuk. Dat is keigaaf. Ja. Dat is echt super vet, ja. Ja. En op zaterdagmiddag gaat met de mensen mee en dan gaan we nemen de hondjes mee. En dan gaan we daar knuffelen met de hondjes, met de mensen die er wonen. Ik heb 2 bewoners die gaan altijd mee wandelen op zaterdagmiddag. En er zijn er andere bij die gaan dan knuffelen met de tackles. Leuk. Ja, Doe ze goed. ja, dankjewel. goed. Ja. Ja. Ik doe het ook heel graag. Het is heel dankbaar werk. Dus, ja. Hij is er trouwens ook gehuurd dat we alles een keer hier in de deur Dat worden ga ik geweest. uurtje op een donderige middag voor jullie heen geweest. Ik tegenover, dan zijn we zo aan het werken. Ja, En dat zag kan. ik dat, ja.